Wat zit er deze keer in de kaarroute? Op de Jouwer weer een bijzondere uitviering van het requiem van Mozart, want het is linkt met beelden van onberochte Joodse bijen. Tango Tango, een tango-spektakel in de Harmonie in Ljouwert. Het Friesk Projectorkest speelt, Denise Rivera jongt, Rob en Ines Doensje en Karel Kraaienhof is druk. En kunstenaar Auke de Vries wordt dit jaar 75. Er komt een boek uit over hem. En er iepen je 2 tentoonstellings van zijn werk dat oer de wereld bekend is. Op 3 mei iepen het in Museum Belvedere een tentoonstelling van het werk van Auke de Vries. Hij is ben in Burgum en hij woont in Den Haag. Maar hij reizigt om zijn werk te maken de hele wereld over. En hij wordt het hier 74 en hij wordt zien als een van de beste kunstenaars van zijn generatie. Albert Jensma die zocht hem op. Een van de bekendste beelden in Nederland van Auke de Vries is het Maasbeeld dat hij in 1982 bij de Erasmusbrug in Rotterdam maakte. Een ijzeren ketting van 200 meter lang, heel in en op het water van de Maas. Hij werkte er een paar jaar aan. De tijd nemen is belangrijk bij het ontstaan van al zijn werksoorten. Zijn beelden kist overal vinden. In Bangkok, Barcelona, Berlijn en andere grote steden van Europa. Hij is 74, maar staat nog vol in het werk. Dit is vanmorgen om 1:04 in Berlijn. En ja, dit is een beeld van 11 ton. 2 weken lang waard op het dak van Museum Belvedere in Oranjewoud het werk After the Rain takelen. Een reizigend werk dat jeder in Berlijn en Istanbul del Struts kist haast wel zezen, want het lijkt wel een ruimteskip dat krekt op het dakland is en zuiver weer op het punt staat om voor te vliegen. Het beeld verwijst naar de Ark van Noach en er zit een bijzonder verhaal bij over hoe het ontstaan is. Maar als het even mooi moet praatrekkest, schijnen al die beelden dat te hebben. Auke de Vries woont in Den Haag en is ik een verteller. Omdat er van nijweken al een tentoonstelling van hem in Museum Belvedere is, ben ik bij hem. Ja, dat zijn hele grote dingen die hier zo uitsteken, weet je, een wonderlijke... Nou ja, dat dus, hè. Maar dat is wel jouw beeldtaal, hè? Die zwabbers en dingen. En... Zwabbers. Ja. Ja, nou oké, zwabbers. Oké. Nou, kom op met die laptop, gaan we daar eens even in kijken. Ik vind het nu leuk om terug te zien, omdat hij net als een rups de benen neemt, zou ik maar zeggen. Hij heeft iets van pootjes zo, dat vind ik wel aardig. Ja. Werkt dat zei ik bij jou. Heb je een beeld in een holle uit jou? En het, Nee, het ontstaat uit tekeningen zo. Heel veel tekeningen. Er hoeft maar zo'n klein beginnetje te zijn, of ik begin, weet je wel. En dan komen daar over het algemeen heel veel tekeningetjes uit en dingen. En dat gaat er achter elkaar door. En dat is nooit zo dat ik bewust denk, ziezo, nu gaan wij dus een beeld maken. Dat komt niet voor. Het is zoals eten en drinken, het gaat gewoon door. En soms liggen bepaalde kleine schetsjes, vind ik dan terug, denk goh, ja, toch eens maar naar kijken. En dan kan ik s'avonds denken, god, morgen vroeg begin ik lekker daaraan te werken, weet je wel. Dus dan ga ik al lekker slapen met het idee dat ik daar... Dat is het leven wat ik graag heb. Hij praktiseert nog over het ontwerp van zijn tentoonstelling en weet het nog net correct. Het is puzzelen. Correct dus mooi het ontwerpen van zijn rondelijk werk. Het begint maar niet. Ik heb nooit ideeën. Nee, dat zou me bijzonder hinderen in... Ja, soms verlang ik er wel eens heel eventjes naar, maar... Maar ze komen. Het Maasbeeld heb ik 9 maanden aan gewerkt aan het ontwerp, begrijp je? Berlijn heb ik maanden aan gewerkt. Eerst studies gemaakt van Potsdamer Platz. Wat is het voor een gebied? Wat doe je daar? Waarom doe je dat dan? Als je iets wil, wat doe je dan en wat is het dan? Dat is zo, daar hou ik van, om het zo te werken.
En niet dat ik iemand ben die voortdurend beelden levert alsof het weet ik veel is. En denk ik, nou, daar staat er weer een, dat is niet wat ik wil. Ik kan niet, laat ik maar zeggen, een soort alfabet toepassen op wat ik doe. Dat kan het niet. De enige wat je zou kunnen zeggen is, wat wel bij me hoort, is de manier van werken. En die laat ook niet toe dat ik op iets inschrijf wat binnen 6 weken een idee zou moeten hebben. Dat kan ik gewoon helemaal niet. Ik wil het ook niet, maar ik kan het ook niet. Ik wil die tijd hebben dat ik daar... Daarbij is het ook een vorm. Ik voel me ongelooflijk verantwoordelijk van als ik ergens iets neerzet. Dan moet het het beste zijn wat je kan, natuurlijk. En dat kan niet zomaar. Laat zeggen, bij mij is de kortste weg is een omweg. En daar hou ik van, die omweg. Stelt het het voor of wat verhaal wil het vertellen? Nee, zo kan je er niet naar kijken. Ja, zo kan je er wel naar kijken natuurlijk. Maar ook dat verandert voor mezelf heel sterk. Hè? Dat ik soms denk ik, ja, het heeft te maken met rusteloosheid. Of de laatste tijd dat ik het zie, soms, het hangt een beetje van het licht af. Vind ik het iets heel melancholieks hebben bijvoorbeeld. Hè? En dus dat verandert, ja. Dat is een kwaliteit van jouw beelden, dat betekenis voor nou, ik geloof dat beeldenkunst dat moet hebben. Dat je, ook als je in Mauritshuis en Jan Steen ziet, dat je niet steeds denkt, daar heb je ze weer. Hè? Als je goed kijkt, goed waarneemt, dan ook zo'n beeld wat je eigenlijk zo goed kent, hè, kan je weer helemaal toch weer opnieuw naar kijken. Dat wil zeggen, een beeld moet complex zijn. Al die dingen door de tijd, die moeten erin zitten. Ik weet wel bij de tentoonstelling in Wiesbaden, toen van die grote nesten, dat er steeds, zo nu en dan was ik daar en dan ging ik wel eens in die zaal zitten. En dan zag ik mensen die daar in het begin kwamen, die kwamen dan een keer terug. En ja, dat was mooi om te zien, dat ze nog weer opnieuw gingen kijken. Dus dat je niet denkt, nou ik heb het nu allemaal gehad, dus nu gaan we naar de kantine. Nee, die kwamen dan terug. En ook niet zomaar even, zo lekker dralen, weet je wel. En dat is prachtig, van die zwijgzame mensen tussen die zwijgzame beelden. Nou, dat is iets prachtigs. Deze PDF-beelden binnen van een mooie monografie die door de Keusner dagelijks verschijnt met de tentoonstelling. En die is van 3 mei en 1 augustus in Museum Belvedere in Oranjewoud en in de Frieslandbank in Ljouwert. En dan nou tango. Het Fries Projectorkest heeft een tallijn op de tango-muziek. Frans Vermeersen die arrangeerde speciaal voor zijn orkest traditionele en moderne tango-muziek. En dat allereer van een feest na je weekend in de harmonie. Tango Tango heet het. Er is ook een special guest en dat is Karel Kraaienhof, de bandoneonist met zijn ensemble. Denise Rivera is er ook, die zongt tango lieten. En tango is natuurlijk ook doens. Nou, die ontbreekt ook net op dit grote tangofeest. Tango verandert toch je leven en hoe je met mensen omgaat. Schoonheid en ontroering, intensiteit. Het is hele expressieve muziek en het heeft een hele sterke, een hele krachtige werking. Jankend, gevoelig, gepassioneerd. Aan het tango-project van het Fries Projectorkest doggen jong talent, professionals en gevorderde amateurmuzikanten mooi. Ze binnen je speciaal voor uitzocht.
Op het repertoire staan moderne en traditionele tango-stikken, vermengd met een beetje jazz en Arabische melodieën. Zullen we nog een keer doen? Gaat hij nog een keer. Vooraan. Tango is al een tijd lang een interesse voor mij. Het is ook een muziek die tegenwoordig behoorlijk veel mensen aanspreekt. Hè, vooral omdat er ook tango-danscursussen zijn. Dus de tango leeft wel. En ik vond het leuk om dat eens te proberen. Ik vind het leuk om te kijken wat je met die muziek kan doen en ook wat je eraan toe kan voegen. Bijvoorbeeld heel belangrijk is dat we hier blazers hebben, wat in de tango-muziek eigenlijk heel ongebruikelijk is. En we maken ook gedeeltelijke improvisaties in de tango-muziek, wat ook niet zo erg gebruikelijk is. Hoe is het om bij Caro Kraaienhof te werken? Ja, dat is natuurlijk een enorme leuke ervaring. Iemand die de tango in Nederland echt wel op de kaart gezet heeft. En een tango echt heel populair gemaakt heeft ook. En het is een hele onderlegde muzikant ook. Dus wij spelen met hem een heel beroemd stuk van Piazzolla, dat heet Oblivion. En ja, prachtig arrangement en leuk om dat met Karel te kunnen spelen. Om het spektakel in een harmonie compleet te maken, zal een van de bekendste Nederlandse tango-doensperen, Rob en Ines, op de muziek van Karel Kraaienhof doensje. Tango is eigenlijk heel bijzondere muziek, een heel bijzondere dans, want je improviseert alles. Dus niets staat van tevoren vast. Rob die initieert en ik voer het uit. Maar ik reageer ook op de muziek. En als de bandoneon bijvoorbeeld of de viool heel erg jankt of zo, dan kan je daar weer iets mee doen in de manier waarop je een beweging doet. Ja, of ik voel ook dat Rob daarop reageert, dat er een bepaald soort... Ja, het is gewoon spannende muziek. Soms tricky muziek. Soms eindigt muziek en dan denk je dat er nog een toon komt, maar die komt dan lekker niet. Ja. En zo zit die hele muziek in elkaar. En dat maakt het ook wel spannend om te dansen. Ja. Zijn jullie er alleen voor het mooie plaatje? Dat... Dankjewel. Nou, nee, ik denk dat de muziek en de dans echt bij elkaar horen. Een andere gastmuzikant is Denise Rivera. Ze is opgegroeid in Zuid-Amerika en wennet alweer een heel skoft in Friesland. Deze stijl van muziekjongen is nij voor haar. Maar troch haar ondervinding in de salsa, flamenco en fado pakt ze het vrij makkelijk op. Ik vergelijk de tango een beetje met de echte blues uit Amerika, zeg maar. Het is echt gewoon de jankend, gevoelig, gepassioneerde liedjes uit Zuid-Amerika. De tango is gaat over de verdriet, verloren liefde, verlang naar iets. Dus het is wel echt heel gepassioneerd. Je kan het misschien vergelijken met de Portugese fado's inderdaad. Maar dus het is echt wel heel gepassioneerd. En zeker als je mensen ziet dansen, dan snap je het helemaal.
nou de fjouwer maaiprojecten. Ik ben zelf net zo goed in getallen, maar sommige getallen moet je angst wel onthouden. 14.000 Nederlandse Joodse banden binnen ombracht door de nazi's in de oorlog. En haar portretten spelen nou een grote rol in een speciale uitviering van het Requiem van Mozart hier op Jouwer. De nou 83-jarige Alfons Catan wist als 12-jarig jonkje de oorlog te oorlibben. En hij schreeuwde dit boek oor. Daarover haast meer, we beginnen nou eerst hier op Jouwer. De foto's komen uit het Moonske boek In Memoriam. Guus Luiters die er 4 uur om alle namen van de 14.000 banden te achterhellen die omkwamen in de Duitse vernietigingskampen. Aline Pennewaard joeg zo'n 500 banden naar een gezicht. Ik vond het nou heel belangrijk om dit hier eens een keer te kiezen voor dezelfde leeftijdscategorie. Het zijn alle keer jongeren tot 17 jaar die verstorven binnen, die vermoorden binnen in de kampen, bij vergast. En daar wie nooit ze zijn uit beeld, ze hebben geen gezicht meer. En dan ben maar de voortgezet onderwijsinstellingen, Portugal en OSG Zevenwolden, hebben een soort project dat die foto's onder de aandacht komen van de BN. Ante tronum, coget omnes ante tronum. Orso bibit et natura, cum resurget creatora, unicanti. Het concept is bij mij slagen op het moment dat mensen zitten van dat het hun rakken heeft. En de kroon zo wijzen dat de bijen zitten van wow, dit zo kent ik. En dit komt wel heel dichtbij. In april werd het boek Slagboom tussen dood en leven van Alfons Catan presenteren. Hij beschreeuwt hoe hij als Joods band de oorlog oorlibbe. 3 andere Joodse band uit zijn kwaleklasse kwamen net waarom. Ja, er houdt een hele bloeiende Joodse gemeenschap aan het begin van de oorlog. In 1941 waren er nog zo'n 664 Joodse mensen en na de oorlog kwamen er zo'n 50 van waarom. Dus dat is een drama waar zonder weergeven. Catan woonde in de Ljouwerter Transvaalbuurt. In de oorlog werd toch een buurtbewoner vastgelegd hoe de Joodse inwoners uit die buurt door de politie ophellen waren. Op 29 juli is het 70 jaar geleden dat er op deze plek, hier, een overvalwagen van de Nederlandse politie verscheen. Mijn vader is meegenomen en ik heb hem niet meer gezien. Een paar dagen later moest mijn moeder zich bij de SD, de Sicherheidsdienst, melden. En toen heb ik haar nog 1 keer voor de gevangenisramen gezien en daarna niet meer. Vanaf dat moment is er een
schaduw over mijn leven gevallen, waar ik lange tijd niet van bewust ben geweest. En dat heb ik een tijd volgehouden, tot langzamerhand het bij mezelf ging doordringen dat ondanks mijn kunnen functioneren in de maatschappij, dat het toch niet compleet was. Ik denk dat Catan op een hele bijzondere wijze weerjoen had wat in die oorlog gebeurd is. Zijn oorden, Joodse mensen, net het jodendom praktiserend, want ze waren net orthodox, maar ze waren humanistisch, voortvierd naar de kampen. Hij is op een, wat hij zelfs neemt, een miraculeuze wijze, is hij ontsnapt, maar vrijlitten uit Westerbork. Dus dat is heel bijzonder dat op die wijze dat verhaal verteld had. Op 13 april waren de aantiens onze ouders 2 tingstjen voor het hoesdeellijn. En naarmate ik op papier stelde voor mezelf, werd ik wel bewust dat wanneer ik het goed deed, ik hoop dat ik het goed heb gedaan, dat ik daarmee iets zou kunnen inbrengen voor bewustwording van de huidige generaties en daarna. Ik vond het wel bijzonder en ik denk dat meneer Catan er ook wel van heeft genoten. En ja, dit was wel een hele mooie dag voor hem. Het docht blikken dat er op de jouwer bename oudere mensen op het concert aankomen. Mooi. Ja, was mooi. Prachtig, schitterend. Fantastisch, ontroerend. Ja, ik vond het wel indrukwekkend, zeg maar, met de diavoorstelling. En het zijn toch kinderen die er niet meer zijn, die je dan in die diavoorstelling ziet. En dat is wel bijzonder, zeg maar. Ik moest op naar die beestje. Dat vond ik heel verdrietig. Ja, dan kreeg je de trend nog van een negen, hè. Het concert op een jouwer is dien, dus daar kan je net meer heen. Maar ik kan je nog wel even attent maken op een peroren voor jouw project dat je nog wel heen kan. Op 6 mei begelijks iepen het in Snits in de Martini-kerken een grote tentoonstelling Sporen van Joods Libben in Snits. Op 4 mei kunnen jou in Arge Smellingerland luisteren naar verhalen van mensen die ter onderdoek binnen. Dit is het affiche. Alle gegevens die binnen wel te vinden op de website van Arge. De volgende. Het Verzetsmuseum in Ljouwert vreegt jou om eens even na te denken wat jou nog in de huis hebben wat maar de oorlog te krijgen had. Smiet het net voort, maar breng het naar het Verzetsmuseum. Op 3 mei kun je dat te lenen met het spul. Nou, en daar komt het snel in 6 mei er een documentaire op Omroep Friesland over keertsers in de oorlog. Marijke Jongbloed die zocht uit hoe het ziet, maar die keertsers die het oordwaarden om een protestactie uit te vieren terug oranje shirtjes aan te loeken. We loeken ze dus om. Er komt bericht van het veld. Er wordt op u wachten. Maar wij wachten op een tweede signaal. En dan de opkomst. Uit de hoeken van het veld. Alle 3 tegelijk. Krijgt als vorig hier wordt het deer stil. En dan gaan er mensen staan. Het blijft stil. Meerdere volg je. En dan applaus. Het wordt een duidelijke demonstratie. Terug us wie het een bewuste handeling wist. En het resultaat is zo overweldigend dat er nou voor u een extra hindernis op een waai naar de ONC gelooid. We moeten nou winnen. En op 4 mei is er op Omroep Friesland een live verslag van de 4 mei bedenking in de Prinsentuin. Dat brengt dus aan de eind van de kaarroute. Dankjewel voor het zien en tot na weekend.